Als ik diep in de put zit, verlamd ben door angst en verdriet, roep ik vanuit de nacht, mijn schepper om redding en kracht. Hij voorkomt dat ik struikel en val en geeft me weer moed. Hij waakt over mij. Hij is altijd heel dichtbij, want hij is je beschermer, je hulp en je kracht. Dagteksten van zaterdag 8 juli 2023. Spreuken 10 vers 7. De herinnering aan een rechtvaardige strekt tot zegen. De herinnering aan een rechtvaardige strekt tot zegen. Spreuken 10 vers 7. Het leerwoord is gehaald uit Hebreeën 6 vers 12. Blijf dezelfde ijver betonen, opdat gij niet traag wordt, maar navolgers moogt zijn van hen die door geloof en geduld de beloften beërven. Blijf dezelfde ijver betonen, opdat gij niet traag wordt, maar navolgers moest zijn van hen die door de geloof en geduld de beloften beërven. Hebreeën 6 vers 12. Onze rechtvaardige rechter, aan u alle lof, alle eer, alle glorie, dat wij aan u mogen denken, dat wij u mogen loven, eren en prijzen, dat niet alleen, dat wij mogen opstaan en u mogen inademen. Uw liefde, uw vrede, uw genade mogen herdenken. Als we terugkijken naar de week die achter ons ligt. Als we kijken naar de dag die weer begint. De dag door uw gunst ontvangen. Dank u wel, Vader, Zoon en Heilige Geest. U bent ons voorbeeld, Heer. Wij mogen opkijken naar u en met ijver dit weekend uw diensten voorbereiden. Met ijver uitkijken naar de belofte van u, de boodschap die gij wederom aan ons zult geven. Gaat u zo met ons, als we ons klaarmaken om uw erediensten bij te wonen, als we ons klaarmaken om u alle eer, lof en glorie te geven, maar bovenal om te zitten en te drinken uit de woorden die komen uit uw mond, het zwaard van de geest. En we danken u dat wij een ieder mogen bemoedigen, dat wat we ook hebben, wij die vrede mogen bewaren, die liefde mogen uitstralen die van u komt. Omdat die geest van u die in ons woont, ons zoveel leert, ons zoveel bijbrengt, maar bovenal ons kracht geeft, ons moed geeft om door te gaan. En als wij niet weten wat we moeten zeggen, dan mogen we een beroep doen op de geest. Dan mogen we om wijsheid vragen en komen voor uw troon van genade. Daar waar we veilig zijn, daar waar we alles mogen vragen. En dat wij, als wij het vragen in de naam van de Heere Jezus, met een oprecht hart, dan zal het ons geschieden. Zo willen we een ieder bemoedigen, kom voor de troon van genade. Vraag niet alleen voor jezelf, maar breng anderen tot de Heer. Want dit is onze waarheid. Dit is ons eeuwig leven. Dit is het doel voor ons bestaan. De Heere Jezus, die alles overgehad heeft om ons te redden. Dank u, Vader, dat we zo mogen gaan. De zieken, bedroefden, ellendigen, vierenden, jarigen, blijen. En ieder die net goed nieuws ontvangen heeft, ook die brengen we voor u. Maar ook, o Heer, de ouderen, jongeren, elk kind dat door strubbelingen gaat, dat ze mogen weten dat ze uitverkoren zijn door u en dat geen kind achterblijft. We brengen ze voor uw troon van genade. En we danken u, we loven en prijzen u voor wie u bent en wat u belooft te doen in ons leven. Zo gaan wij
Want u, o Heer, bent het voor wie wij buigen. Want u bent het, o Heer, naar wie wij opzien en met wie wij gaan. Van wie het koninkrijk is en de kracht en de heerlijkheid tot in alle eeuwigheid. Amen, ja, amen.